Was het verdiend? Ja, eigenlijk wel. Eerste helft hadden we toch ook al 4 goede kansen. Alleen maakten we niet af. En we gingen eigenlijk gewoon met goed gevoel de rust in. En trainen zei zelf dat de kansen vanzelf kwamen. Maar dat ze wel moeten afmaken. Ja, misverstand achterin. Dat kost een goal. Ja, en ik vond eigenlijk dat we daar heel goed op gereageerd hebben. Zijn we eigenlijk nauwelijks uit de organisatie gaan spelen. We zijn even bij elkaar gekropen om het wat kleiner te maken. Om van daaruit weer het initiatief te gaan pakken. Nou, dat ging eigenlijk heel goed. Alleen we scoorden niet voor rust. Oogde door de doelpunten de tweede helft misschien minder slordig in sommige momenten dan de eerste? Is dat dan het verschil? Nou, dat oogde niet zo. Dat was ook zo. Want de eerste helft hadden we wel een aantal misverstanden in de passing. En dat zorgt ervoor dat je dus het initiatief of het grip even kwijt bent. Dat was ook de fase waar ik het over had. Dat we niet secuur genoeg waren. En dan komt de Ajax een beetje in de wedstrijd. Het publiek erachter. Maar ondanks 1-0 achterstand vond ik wel dat we gewoon zijn blijven spelen. Op de manier waarop we wilden. Jouw redding in de aanloop naar de 1-2, als ik me niet vergis. Is weer zo'n moment zoals we dat de afgelopen weken wel vaker gezien hebben. Ja, die bal van Moisander, die tik ik over en daarna komt de corner en die pak ik. En ja, okay. Gelukkig heb ik daarmee toch wat terug kunnen doen naar de eerste goal, waar ik er niet goed uitzie. Maar, ja, want zat je met een vervelend gevoel vanaf dat moment? Ja, na die goal wel, maar ik denk dat ik daarna heb laten zien dat ik niet mijn kop naar beneden heb laten hangen. Dat ik gewoon de wedstrijd weer heb opgepakt en dat je door moet. En ik ben blij dat het team zo geknokt heeft en dat we met z'n allen zo geknokt hebben en hier met een lekkere overwinning weggaan. En waar het verschil zat, dat wij meer doelpunten hebben gemaakt dan Ajax. Is het zo simpel, ja? Ja, feitelijk gezien wel, maar we hebben vandaag gewoon als team voor elkaar geknokt, gestreden, afspraken gemaakt, nagekomen en op zich hebben we gewoon goed gebruik van gemaakt van de mogelijkheden. Ajax wil ons onder druk zetten de tweede helft en daar komen we 3 keer goed uit. Kijk, soms maak je als trainer gewoon keuzes over de manier waarop je denkt dat je de tegenstander de meeste pijn kan doen en welke speler daar het meest geschikt voor is. We hebben natuurlijk verschillende soorten kwaliteiten in huis en dat heb ik ook de spelers verteld. En Jorrit Hendricks in plaats van Oscar Hiljemark vult het ook op zijn manier in. En zodoende heb ik ook gekozen voor een echte buitenspeler met snelheid en diepte. En heeft goed uitgepakt. En we doen uiteindelijk ook met z'n allen, als we met z'n allen iets willen bereiken als team zijnde, dan zal iedereen daar een onderdeel van moeten zijn. En ik vond het een geweldig voorbeeld. Of Abel die inviel, of Jozefzoon. Het maakte niet uit wie erin kwam, die stonden voor de ploeg. En zo ben je een eenheid en zo ben je ook heel sterk, denk ik. Was je blij verrast dat je in de basis stond? Ik had met trainer eigenlijk al gesproken. En hij heeft aangegeven dat ik goed bezig ben, dat ik goed train. En dat hij tevreden was over mijn invalbeurt en dat ik gewoon scherp moet zijn. Dus voor mij was het lekker dat ik mijn naam op de bord zag. En ik focus me gewoon op de wedstrijd. En dan is dit zeg maar het gevoel wat je uiteindelijk dan nog extra nodig hebt? Ja, zeker. Ik train ook hard met EG, de fysio. En ik voel ook gewoon dat ik langzaam maar zeker sterker word. En dat ik gewoon vertrouwen in mijn knie krijg. En EG zei ook tegen mij, ik speel een beetje op de handrem. En dat ik gewoon vol moet sprinten. En dat heb ik gedaan. En het is vandaag goed uitgepakt. Dat is volgens mij lang geleden dat het PSV heeft gewonnen. Dus 2008. Ja, 6 jaar geleden dan. Voelt echt lekker, ja. Wat kan er nog? Wat zegt dit nou? Dit zegt denk ik dat wij als team zijn gegroeid ten opzichte van vorig seizoen, denk ik. En als we deze weg gewoon in blijven gaan, als we met hetzelfde blijven doen, dan verwacht ik veel goeds dit jaar. Dankjewel. Alsjeblieft. Goed zo. Yes. Heb je de weg aan? Ja. Nou, ik vind in ieder geval dat we ons hebben kunnen meten met Ajax. De laatste fase van de wedstrijd hebben we natuurlijk het klein gemaakt en zijn we hun op gaan vangen. De ruimte is heel klein gemaakt, maar we hadden ook donderdag natuurlijk een wedstrijd in de benen. Dat moet je ook niet vergeten. Het vergt wel veel kracht, maar ik denk dat ze dat uitstekend gedaan hebben. En ik ben tevreden en trots op de groep.